Johan Hansma, technisch directeur Sportclub Heerenveen. Nijs, we beginnen met de nieuwe speler. Hoe ben je bij hem kwam? Nou, wij kenden hem natuurlijk al een tijdje en we hebben hem de laatste paar wedstrijden nog intensief gevolgd. En heel snel gehandeld. Afgelopen dinsdag is het begonnen en vandaag kunnen we hem presenteren. Ja. Wat voor type speler is het? Nou, het is een speler die veel in de 16 meter komt, die goals kan maken. Dat heeft hij ook bewezen. Als je naar zijn hele track record kijkt, heeft hij volgens mij bijna 1 op 2 gelopen. Hij deed het ook heel goed in Zweden. Hij heeft daar 17 wedstrijden, 12 goals gemaakt. Nou ja, iedereen weet dat Heerenveen ook graag doelpunten wil maken. Dus, en daar hebben we ook behoefte aan. Dus ja, vandaar. Je moet de concurrentie aangaan met eigenlijk Amoa, in ieder geval de spitspositie. Ja, je zou ook nog kunnen zeggen met Oet en Vasli, maar dat is het doel. Nou ja, het doel is dat wij spelers halen die doelpunten maken. En hij kan doelpunten maken. En wij hopen dat hij er veel voor ons gaat maken. Ja, of mag je al zeggen van hij is eigenlijk wel de beoogde eerste spits? Nou ja, in principe moet je altijd in de selectie zorgen dat er meerdere spelers zijn. Dat heb je gezien afgelopen weken. Dan zijn we toch wat dun bezet. En dan is het belangrijk dat je gewoon veel kwaliteit in je selectie hebt. En de beste moeten spelen. Er moet een gezonde concurrentie zijn. Maar we halen hem natuurlijk ook wel met het idee dat hij ook aan spelen toekomt. Ja. Absoluut. Jullie hebben eerder begin van dit seizoen al Oet gekocht en ook aan Moa. Ook alle twee wel voor de spitspositie, alhoewel Oet ook op de flanken kan spelen. Was het eigenlijk altijd de bedoeling om toch nog één spits erbij te halen? Nou, we hebben gezegd dat Oet een talentvolle spits heeft die tijd nodig heeft. En die heeft wat meer tijd nodig in verband met zijn blessure die hij heeft gehad. Maar dat is een talentvolle jongen. Die haal je voor de toekomst. We hebben Matthew gehaald om gelijk een ervaren spits er neer te zetten. Nou, Matthew heeft dan wat pech dat hij ook nog niet fit is. We wisten ook dat hij een tijdje niet gespeeld had. Maar als je kijkt naar zijn track record moet hij normaal gesproken ook belangrijk en doelpunten kunnen maken voor het elftal. Nou ja, en bij Vasli is het natuurlijk het bekende verhaal. Ja. Het andere nieuws is Oussama Assaidi verlaat Heerenveen en gaat naar Liverpool. Jozan krijgt, je vertelde het nice, vers van de pers. Assaidi gaat naar Liverpool. Ik zie een glimlach op je gezicht. Ik kan me dat voorstellen. Ben je gerutsk dat een speler van Heerenveen naar Liverpool gaat? Nou kijk, op zich vind je het hartstikke jammer dat spelers als Narsing, Dost en nu ook dus Assaidi Heerenveen verlaten. Maar aan de andere kant is het voor de club natuurlijk geweldig. Als je ziet, gisteravond, woensdagavond, zitten er 2 spelers van Heerenveen die net recentelijk nog Heerenveen speelden, zitten bij het Nederlands elftal. Nou, en nou gaat Oussama Assaidi naar Liverpool. Ja, dat zijn natuurlijk wel visitekaartjes. Op het moment dat je staat te praten of zit te praten met Alfred, onze nieuwe spits, en je kunt dat meenemen in de gesprekken, dan dat is voor hun ook prettig om te weten. Ja, reclame voor de club. Absoluut, ja. Absoluut. Toch is het vervelend, want ja, een goede voetballer verliet Heerenveen. Hoe vervelend is dat eigenlijk? Nou ja, je wilt het liefst zoveel mogelijk goede spelers bij Heerenveen halen. Maar we wisten allemaal dat Oussama over een jaar transfervrij eventueel de deur uit zou kunnen lopen. Daarnaast heeft hij ook aangegeven een volgende stap in zijn carrière wilde maken. Daar was hij met zijn hoofd ook al mee bezig. Dat geeft ook niet, maar dat hoort er ook bij. En uiteindelijk is het dan wel prettig dat dat nu al gebeurt. Want dat geeft ons nog de ruimte en de tijd om weer verder te gaan met de invulling van de selectie. Ja. Je hebt nou dus nog een nieuwe spits. Assaidi verliet de club nou. Wat is nou je intentie? Hè? Je bent natuurlijk altijd afhankelijk van prijzen en hoe de markt in elkaar zit. Maar wat wil je hem eigenlijk op dit start nog qua versterkingen? Nou, dat is niet veranderd. Wij willen ons nog steeds aanvallend versterken en op het middenveld. En dat blijft zo. En daarbij moeten we wel kijken naar de prijs en naar de kwaliteit. Die moet wel in verhouding zijn. En we hebben altijd nog te maken natuurlijk ook met de club financieel gezond maken. Maar dat is algemeen bekend en daar moeten we ook niet te lang meer over hebben. Maar we willen nog steeds de selectie versterken. Ja, er is nou wel extra yield weer beschikbaar om toch wat te investeren. Nou ja, dit maakt het wel iets makkelijker. Ja, ja je weet het, jou nooit kenbaar wat voor transferbedragen er neemt worden. Maar je wil praat over 1 miljoen. Dat is wel een goede deal, ik het zo zeggen. Nou, je hebt het antwoord net al gegeven. Prima. Maar ik concludeerde dat, nou ja, de spitspositie, dat is nou, Treiman, hij er eigenlijk voor misschien voor jou hoor. Rosboetenpositie, is ik leer dat je dan nog voor de linksboetenpositie nou nog in ziek? Nou goed, we zijn ook al verheugd dat we Marco Pappa binnen hebben gehaald. Het jammer is, en dat betreuren wij echt, we hebben er heel hard aan gewerkt, wekenlang, om hem toch eerder naar Nederland te halen. Dat lukt niet, omdat de Chicago Fire hem absoluut niet wilde laten gaan. Maar goed, dat is een gegeven. Maar wij zijn nog zeker aan het kijken op bezetting voor de zijkanten. In dat licht is ook natuurlijk Daniel de Ridder op dit moment op proef. Nou, daar gaan we naar kijken. En misschien is hij ook wel een beoogde versterking voor ons.